Het paasweekend hebben we achter de rug en dat is traditioneel het weekend in het amateurvoetbal dat er de wedstrijden ingehaald werden die eerder afgelast werden. Dat betekent dus dat sommige ploegen helemaal niet in actie komen en andere ploegen zelfs op zaterdag en op paasmaandag moeten spelen. We hebben vandaag beelden van 3 wedstrijden voor rug en we beginnen in Ech. EVV die ontvingen de treffers. Het dorpje Groesbeek bij Nijmegen is helemaal voetbalgek. Het dorp heeft maar liefst 2 ploegen op hoog niveau spelen. Achilles speelt in de eerste divisie profvoetbal en de treffers, vandaag de tegenstander van EVV, zie komen uit in de topklasse. Met EVV is dit seizoen wel wat opvallends aan de hand. De ploeg uit Ech scoort heel erg weinig, pas 27 keer en dat is minder dan welke ploeg dan ook in de topklasse. Toch staat de ploeg hoog op ranglijst, want, gerooid het al, ze kregen nog veel minder doelpunten tegen. 23 stuk slechts en dat is minder dan koploper Linde. Zelfs meer scoren is dus de opgave voor EVV. En dat gebeurt tegen de treffers al in de openingsfase. En de vrije trap werd door aanvoerder Joep op de kam binnengekupt. 1-0 voor EVV en dat is een welkome opsteker na een aantal keren 0-0 te hebben gespeeld. De treffers die staan hoger op ranglijst. En 3 punten tegen deze ploeg pakken, dat is toch wel een prestatie te noemen. EVV heeft dan het geluk aan haar zie. Na een aantal keren 0-0 is EVV ook nu weer in staat om die 1-0 voorsprong de hele wedstrijd vast te houden. 3 punten dus voor Ech. Dat hadden weer terugkomt op een 6e plaats in de topklasse, vlak achter de tegenstander van vandaag. EVV heeft nog 1 wedstrijd minder gespeeld. En als ze dus winnen tegen Hercules, zou de ploeg dit seizoen dus zomaar in de top 4 beste amateurclubs van Nederland kunnen eindigen. Nu nog een speler die er 20 per seizoen inschuut. En dan zijn ze er helemaal bij EVV in Ech. Dan gaan we naar de derby waar al zo lang naar uitgekeken werd in de gemeente Bezel. Want Bieslo speelde tegen Ruiver. En dat hij misschien wel eens een kampioenswedstrijd kunnen zijn, zei het niet dat Bieslo de punten de afgelopen weken verspeelde. Ruiver is dus stevig koploper en als ze vandaag zouden verliezen is er nog geen vuiltje aan de lucht voor de ploeg uit Ruiver. Ze stevenen af op het kampioenschap en we gaan kijken of Bieslo daar nog gaat aankast doen. De datum sting rood omcirkeld in de agenda van veel mensen in Bezel en Ruiver. Want Bieslo tegen de voetbalclub uit de Ruiver, dat is altijd een evenement om naar uit te kijken. De jeugd wordt erbij betrokken, er zijn het oefenpartiekjes tegen een van de verschillende ploegen. En uiteindelijk is het pas zaterdag om 6 uur als de grote spelers samen met de jeugd het veld betreden. Een mooi tafereeltje en veel mensen op een been. Die weten dat de Greunen van Bezel, van Bieslo, revanche willen. Ze werden in Ruiver met 3-0 geklopt. En mede daardoor staat Ruiver stief bovenaan in die 5e klasse D. Bieslo leek de concurrent te worden voor Ruiver voor het kampioenschap. Maar verspeelde zoals gezegd veel punten. Wie wint van Ruiver, dan is het kampioenschap al bijna binnen. En dat weten ze bij Ruiver maar al te goed. Pim Rijnen kan doorlopen op de keeper. En zijn shot wordt uiteindelijk geblokt. En in tweede instantie stonden de 2 spelers van Ruiver zich in de weg. En zo is er dus al gelijk de eerste kans in die openingsfase van de wedstrijd voor spits Pim Rijnen van de Ruiver. En Ruiver gaat dan door met opnieuw een gevaarlijke situatie. Geen overtreding gemaakt door Michel Evers. En dan wel nog de hoekschop. En die komt veilig in de handen van keeper Tim Moes van Bieslo. En dan is het gevaar weer even geweken voor de goal van Bezel. Bieslo dan een keer aan de aanval, maar gelijk fel verdedigen van Ruiver. Dan zijn we daar een overtreding gemaakt. En daar liep Rob van Dijk van Ruiver een blessure op te lopen. Maar Danny Sillewit van niks. En het spel gaat verder en Bezel zoekt de aanval op. Aan de zijkant staat Wouter Krenzonger hangeren dat de bal naar de aanvoerder, naar het schoolmeesters gegeven. Hij paast naar binnen, het is toch druk. Maar Bezel komt er toch de 1-2 mislukt dan. In tweede instantie toch nog de bal toe bij Ron Sille. En hij speelt hem prachtig naar de zijkant. Dit is een grote kans en een redding. Kans was door voor Jasper van der Boel en een goede redding van Lino Steegs, de keeper van de Ruiver. Hij verkumpt hier de treffer van Bezel.
Lange bal, mooie aanname dit. Nu opnieuw de kans. Ja, zie je hem maar erin. En de redding. Kans was voor Roncelle. En het is opnieuw Lino Steegs de grootste te keeper in deze wedstrijd tot nu toe. De corner dan nog. En opnieuw Steegs te goed opletten. En dan kan Ruiver de machine een keer uit. Verdediging zit mis. En dan kan Pim Rijnen door. En de overtreding wordt gemaakt. Niet gefloten. Dat leek me toch een overtreding. En Pim Rijnen die houdt dan zijn gram. Ja, dat moet er niet door natuurlijk. De scheidsrechter had het gezien. Even een meningsverschil daar en de gele kaart voor Pim Rijnen. Maar ik dacht toch dat hij de overtreding verdiend had in eerste instantie. Het geeft wel de toon aan van deze derby. Beide ploegen willen hier presteren. Beide ploegen kletsen erin, zeggen ze dan. De bal wordt dan wel boete gespeeld. Pim Rijnen liet zich te blesseren bij die actie. Er zijn er dus de zorgen voor het technische staf van de Ruiver. Daar kan Bezel weer mooi metgegeven door Danny Selle naar de zijkant. Er kan de kans komen, de shot. Dat wordt geblokt en in tweede instantie rond Selle gaat de bal over zich heen gaan. En dan is het alleen nog maar een corner. Bezel af en toe heel gevaarlijk. En zo golft de wedstrijd op en neer. Daar is Ruiver weer. Pim Rijnen, Dunby. En de redding van Tom Moest. Ja, Rijnen heeft zich toch pijn gedaan bij dat moment eerder in de wedstrijd. Maar hier kreeg hij zomaar de kans op de openingstreffer. Aan de andere kant is Bezel weg. Jasper van de Boel trekt naar binnen. En het shot, dat is de zaag. Ja, Arjen Robben werd ze zo te maken, maar die voetbalt natuurlijk niet in Bezel. Jasper van de Boel was minder succesvol. Maar hij verovert zomaar weer de bal en dan toch maar weer de kans. En dit keer schiet er de bal in de korte hoek neven de goal. 2 kansen op rij voor Jasper van de Boel van Bieslo. En Ruiver is gewaarschuwd voor deze speler. Ja, fel doorjagen en dan is ze de bal kwijt. Geen overtreding zit de scheidsrechter. Nou, het schoolmeesters kan oplopen. Bal naar de zijkant. Daar komt de kans. En de keeper zit mis en de bal van de lijn gehaald. Maar dan horen we het fluitsignaal van de scheidsrechter. En die geeft een penalty. Tot verbazing van iedereen. Wouter Krins zou zijn neergehaald. Zet de scheidsrechter. En de grensrechter staat dan nog met de vlag omhoog. Hij heeft dan waarschijnlijk boetespel geconstateerd. Maar dat signaal wordt niet overgenomen. Gaat wel nog even in gesprek met de scheidsrechter. Maar die neemt het signaal niet over. En dus gaan we voor eens kijken in de herhaling wat er precies gebeurde. In eerste instantie liep mij dit geen boetespel. De keeper komt dan uit. En in een laatste poging om de bal neven de keeper te tikken, springt de spits dan naar voren. De keeper, daar kan dan toch niks aan doen. Dit is geen penalty. Hij wordt wauw gegeven. En dan staat het schoolmeesters klaar, de aanvoerder, om hem binnen te zitten. En dat scoort. 1-0 voor Bieslo. We zijn er niet minder blij om, Bieslo. We komen hier op voorsprong tegen de koploper en tegen het buurdorp in zo'n derby met zoveel publiek. Dus dat is een echte metvaller voor Bezel. Ruiver luidt het er niet bij zitten. Overtreding. Vrije trap naar een overtreding op Sariou. Komt de bal hoog voor en daar is de keeper. Ruiver geeft zich nog alles behalve gewonnen in deze wedstrijd. En met de bal, uiteindelijk toch Ruiver. Dat is het shot. Mooie pegel en op de lat. Oh, dat was een enorme kans voor Ruud Segers om te scoren. Hij houdt perfect goed vanuit de tweede lijn. En de bal draait weg van de keeper richting de kruising. Maar ja, de goal in Bezel is dus toch net te leeg voor Ruud Segers. Bal spaddoedijn op de lat. Weer opletten daar voor Bezel achterin. De keeper zit mis. Dan wordt de bal uiteindelijk weggewerkt. Even weer een gevaarlijk momentje. Ruiver op zoek naar de gelijkmaker in die eerste helft. Dan moet dan natuurlijk ook opletten dat het aan de andere kant niet misgaat. Keeper is Lino Steegs en die let nog altijd goed op. 1-0 de stand voor Bieslo in die eerste helft. En wat zien we voor een leuke wedstrijd. En golf op en neer. Overtreding. Thijs Driessen
kreeg een gele kaart, maar dan de noodrem trekken. En daar is Ruud Segers weer. Opnieuw de overtreding. Dit keer nou het schoolmeesters en ook Tij kreeg een gele kaart. Ja, nu vallen de kaarten snel. Dus spelbederf, het zijn geen zware overtredingen, maar dat kan Bezel opbreken later in de wedstrijd als ze kaarten blijven kregen. En een vrije trap voor Ruiver op een gevaarlijke plek. De Moer die staat inderdaad erg dun bij. Scheidsrechter is het daar blijkbaar niet met eens. Ligt de bal dan naar achter? Ja, zo in het oog. Dat is sneller dan de Moer achteruit zitten. Ligt de bal weer weg. Ja, dan moet Ruiver met de vrije trap gaan nemen. Ja, dat is wel grappig natuurlijk. Een goede oplossing van de scheidsrechter. Deze heeft dus geen spuitbus bij zich. De vrije trap, dat gaat dan wie over. Ja, probeer die concentratie dan maar eens vast te haaien. 1-0 de Steins. En een leuke wedstrijd. Veel te zien voor het publiek. Dat massaal aanwezig is. Honderden mensen langs de kant in Bezel. En die zien de kans. En het shot. En dat gaat over. Kans was van Rowan Koppers. Ook hij had het vizier nog niet op de goal staan. Dit is Zariou. Hij heeft de bal metgenomen naar de zijkant. En de voorzet wordt weggewerkt. Bezel onder druk van Ruiver. De druk wordt opgevoerd op de ploeg van Bieslo. Nog niet gedaan. Younes Zariou. En dan is de bal over en even. 19 jaar pas Younes Zariou. Een van de gevaarlijkste spelers aan de kant van Ruiver. Bal naar de zijkant. Overtreding, niet voor gefloten. Oh, en daar gaat de speler van Ruiver de fout in. Het is Rens Megens. Die doorhaalt en de rode kaart kreeg. In eerste instantie de overtreding van de speler van Bezel niet bestraft. En dan neemt Rens Megens het heft maar in eigen hand. En dat moet er niet doen. Want dan moet Ruiver zomaar met 10 man verder. De verdediger van Ruiver, Rens Megens, 33 jaar. Dupeert zijn ploegje met die overtreding. Want zie moet er met 10 man weer. En dat dus met de voorsprong van Bieslo. Het rustsignaal, nu pas, en wat hebben we vooral veel gezien in die eerste helft. Het heeft alles gehad waar een derby moet hebben. En de stand is dan 1-0 voor Bieslo. Deze spelers zijn van één truc, Rens Megens. En ook in de rust zou Pim Rijnen gewisseld worden aan de kant van Ruiver. Met 1 man zullen ze moeten proberen om nog het te doen aan de 1-0 achterstand. En dat zal moeilijk weer in deze wedstrijd, dat weten ze ook wel. Bieslo gaat in ieder geval gelijk op zoek naar nog een treffer in die tweede helft. En hopelijk krijgen we dan net zo'n spektakel als in de eerste helft. De bal is niet goed. Onderschept door de Ruiver. En de ruimtes zijn nu een stuk kleiner. En in de man minder. Maar toch met Ruiver nog goed te combineren. Kijk maar eens, mooie aanval. Vlakheid omhoog, maar wordt weggeschreven. De schijnboete spel en de kans voor de Ruiver en de gelijkmaker. Het is 1-1. Donné van der Weijden heeft de gelijkmaker gescoord. En dat tegen alle verwachtingen in, want ze staan met een man minder op het veld. Het lijkt me inderdaad geen boetespel. Dat is moeilijk te beoordelen vanuit deze kant. De scheidsrechter laat doorgaan en daar is de gelijkmaker. Mooi afgemaakt van Donné van der Weijden. En dan staat het zomaar weer 1-1. En kan Bieslo weer opnieuw beginnen. Ze dachten misschien dat ze er al waren, maar Ruiver komt terug in de wedstrijd. En moet Bieslo dus nu weer gaan aanzetten. En dat kennen ze ook. Hier misschien met de kans. De shot en het goal! Het is 2-1 voor Bezel. Spectaculair doelpunt van Ron Sille. Vanuit een hele moeilijke hoek met keeper Lino Steegs te verrassen. En dan staat het 2-1. Prachtig geschoten. En de bal stuitert nog op dat rare veld daar in Bezel. Hoe die koelen in zitten. Maar de bal stuitert de goal in. 2-1 voor Bieslo. Bieslo krijgt de bal dan niet weg en dan kan zomaar nog even het shot komen van Ruiver. 2-1 de voorsprong voor Bieslo. En komt er nog verandering in. We zien in ieder geval wel de vrije trap. Ja, Ruiver heeft huis, maar als een speler geblesseerd is, ja, dan kan ze huis maken. Bieslo heeft nu natuurlijk het voordeel dat ze de tijd goed kunnen volspelen. Want 2-1 voorsprong, daar zullen ze vooraf voor getekend hebben. Mooie actie van Bas de Vlieger. Gaat
verdediger Stan Smits voorbij in de voorzet. Die komt binnen van Lino Steegs. En daar trok de bal maar weer eens naar voren. Want Ruiver moet nog een goal om op zijn minst gelijk te spelen hier. En dat met 10 man. Wordt moeilijk. Luc Meerts, de invaller, met de voorzet. Oh, de verdediging zit mis en dat is de goal. Dat is 3-1. En dan is het toch Jasper van de Boel die de treffer maakt voor Bieslo. En nu is het deze wedstrijd Bieslo dat 3 keer scoort. Was het in Ruiver nog Ruiver wat de klok sloeg. Bieslo gaat revanche nemen voor de verloren wedstrijd in Ruiver. Jaime Izquierdo kreeg de voet nee tegen de bal. En dat staat zomaar als een duveltje een doosje Jasper van de Boel om de 3-1 binnen te knikkeren. Het lukt me een overtreding, scheidsrechter. George Lenze leek meer voor de man te gaan dan voor de bal en dan maken ze zich bij bezig kwaad over. Dan ligt de frustratie bij de Ruiver toe te nemen en geeft het scheidsrechter Engelen maar eens te doen om dit allemaal in goede banen te leiden, zo'n wedstrijd. Toch is het geen hele helle wedstrijd geworden, een felle wedstrijd, dat wel. Met Bieslo opnieuw een aanval, dat is Jasper van de Boel, dus zit de bal voorlangs. Gevaarlijke voorzet, dreigde bijna aan één keer binnen te gaan. Oh, met een gelukske, metgenomen. Ja, Ruud Zegers wilde nog wel een keer voor gaan. Zegers zoeken naar de vrije man. Dat staat hier niet, maar Bieslo krijgt de bal dan niet weg. Daar staat dan nog Younes Sariou. Bal geüppen naar de zijkant. Metgeven. En er zit een overtreding. Ja, zit de scheidsrechter. Penalty voor Ruiver. Dan een van de Weide gaat naar de grond toe. En hij kreeg een penalty. En dan nog een gele kaart. Voor George Lenze. Maar hij weet van niks. Hij zei, ik heb geen overtreding gemaakt. En dan kan het dus toch nog 3-2 weer. Younes Sariou en hij scoort. In de slotminuten van de wedstrijd dus toch nog de eretreffer voor Ruiver. Dan hebben ze dan nog tijd voor een extra doelpunt. Dat lijkt me niet. Nog één keer naar voren, maar de scheidsrechter vindt het genoeg. Bieslo wint met 3-2 van Ruiver, van de koploper. De spanning in de competitie weer een beetje terug, maar wat een reclame voor het voetbal in de gemeente Bezel. 3-2 overwinning, ja. En dat in zo'n derby zoveel publiek, dat moet goed voor. Ja, een beetje jammer dat we het kampioenschap verkloot hebben natuurlijk. Om het zo even te zeggen, maar ja, dit is wel lekker, dat is een goede overwinning. Ik wil zeggen, dat heb je vandaag niet gedaan in ieder geval. Nee, we begonnen prima. Ik denk dat we goed gevoetbald hebben. Veel vechtlust erin, wat we in de uitwedstrijd misten. Dan denk ik dat ze verdiend wint. Ja, ik denk dat die zelf de rode kaart valt, dat is de beslissing van de wedstrijd, zeg maar. En een beetje ten ons nadeel, vind ik. Maar helaas, we zijn toch nog wel goed teruggekomen, denk ik. Met 10 man nog 2 goals gemaakt. En ja, helaas, helemaal. Op naar het kampioenschap. Ik wou zeggen, dat is nog niks verloren. We hoeven nergens zo te maken, dus morgen weer in de pot. We hadden afgesproken in de eerste paar minuten vol erop te vliegen. Gewoon de toon te zetten van de wedstrijd, want we hadden een vechtwedstrijd. Het veld is natuurlijk niet top. Ja, en dan op een gegeven moment met het publiek erbij en dan komt ze gisteren de volle bak voor en zit het met, krijgt ze een penalty. Wat natuurlijk op het randje is. Ik weet niet of het erin is, dat zou je weer terug moeten kijken. Maar als je het zo bekijkt, dan denk ik van terechte penalty. En dan zit ze op roze als ze net voor rust nog zo'n rode kaart krijgt. Dus ja, de gozer er al heel even aan. Het is jammer dat dit niet een echte kampioenswedstrijd is geworden. Maar ja, er zijn natuurlijk drie ploegen die promoveren. En dan moet je dus nog voor vechten. Ja, we hebben de laatste week het ons moeilijk gemaakt. En daardoor moesten we vervechten. En we zeiden van tevoren, als we nu 3 punten pakken, pakken ze er in principe 3 op de concurrentie, steeds weer tweede. Steeds er weer een stuk beter op. En ja, dit moeten we gaan metnemen. Dit moeten ze de laatste 4 wedstrijden ook nog brengen. Ja, en dan gaan we met Ruiver mee en dan spelen we vond je alweer gezellig tegen. Hier wel weer een paar mooie derbies. Dat is toch wel veel. Ja, dat is toch genieten. Ik vind dat leuk. Ik bedoel, het publiek langs de kant, toen kennen ze al die jongens. Dus wat ze hier in de kantine gedaan hebben, nou, dat is gewoon een groot feest. Ik vind het prima. Dankjewel, vier ze. Ja, dat gaat zeker lukken. En als Ruiver en Bezel allebei promoveren, dan treffen ze misschien wel deze ploegen volgend jaar. RKSVN uit Neer kwam tegen FCV uit Venlo met 1-0 voor dankzij Nout Heijnen. Maar 5 minuten later loog de bal al aan de andere kant in het net. Vanaf de voet van Stan Telen. 1-1 was de stand in de rust, maar uiteindelijk zou Neer aan het langste intrekken. Opnieuw is het Nout Heijnen die in de klutste 2-1 binnenschiet.
En komt er dan nog een goal bij de 2 Einsteins. Die komt er. Rolf Gerards krijgt de bal er in de herkansing wel over de lijn. RKSVN wint met 3-1 van het Ven. En dat is slecht nieuws voor Sportclub Leeuwen. Want neer dreigt de ploeg nu voorbij te gaan op een ranglijst. En dan kunt Leeuwen samen met het al gedegradeerde EMS in de degradatiezone terecht. Dan komen we voor Ongeren de 5e klasse terecht en dan zijn we hier in Koningsbos. Pas maandag speelde ze ook een derby tegen het buurdorp Moffert. Conventus tegen SNA. Na een klein half uur spelen hij Conventus, de fusieclub uit Koningsbos, de 1-0 gescoord. Jean Keur was de man die de bal achter de keeper van Moffert kreeg. En in de tweede helft zijn er opnieuw kansen, maar deze bal werd afgekeurd vanwege boetespel. Voor beide ploegen staat er weinig meer op het spel. Uit de 5e klasse kunnen ze dit seizoen niet degraderen. Maar dat wil niet zeggen dat ze niet allebei geer willen winnen. Moffert bijvoorbeeld in de aanval. Maar de redding is van Marco Pennings, de keeper van Conventus. Beide ploegen zijn geen hoogvliegers in die 5e klasse. En als hier de kans aankomt voor Conventus, dat is de 2-0. Oh, bal op een Paul. Daar hij erin gemogen, Kai Peuze. En zo blijft de stand dus heel lang 1-0. Tot in de allerlaatste minuut van de wedstrijd. Misschien nu dan nog de kans. Uitkappen, draaien, nou maak hem maar af en daar is dan wel de goal. 2-0 gescoord door Tom Wolfs van Conventus. Hij maakt de tweede treffer van de wedstrijd en dan lijkt de wedstrijd dus te eindigen in 2-0. Maar dan krijgen we nog blessuretijd en dan gaat Conventus opnieuw in de aanval. De lange bal. Er staat Kai Peuze nog te maar een zetten. Bal wordt weggewerkt. Komt dan aan de tweede lijn terecht en dan wordt er binnen geschoten. Doelpunt nummer 3 is van Jean Ruben. Conventus wint met 3-0. Relatief eenvoudig van SNA uit Moffert. Voor beide ploegen staat niks meer op het spel. Ook ze hebben nog 4 wedstrijden te gaan en dan zit het seizoen erop. Dit was Alle Sport. Bedankt voor het kijken. Geer, tot volgende week.